Wel een dopje spelen. Ja. Ja, nou wel leuk bezig. Ja. En wacht. Nee. Ja, dat was echt heel veel ontsteking. Oké, dat is En was bij haar nou ook echt duidelijk? ja, duidelijk genoeg om te weten wat er is. Ik zag gewoon een duidelijk defect daar in dat kaartje en het stuk kwam er allemaal op. Dus het is nu maar hopen dat het nog ooit een keer iets beter wordt? Tot nu toe wordt ze wel beter. Alleen thuis nog niet helemaal, maar wat ik hier nu zie. Ja. Er was erg stokbreuk. Ja. Ja, en nu is het gewoon heel licht. Ja. En ja, dit kan misschien een keer een vertekend beeld zijn. Misschien hadden ze wel wat sterker omdat het veulen naast haar loopt. Maar Ja. daar durf ik ook niet alles aan te wijden hoor. Want Nee. ja, zoals ze toen zo kreupel, dan had ik nu echt wel nog iets van willen zien. Maar dat, of ja, willen zien. Dat was nu echt wel naar boven gekomen. Ja. Ja. Dus het is echt wel heel beter. Nou, dan ga ik daar hopen dat het doorzet. We weten het niet zeker, maar tot nu toe vind ik het wel erg beter gaan. Ja. Ja. Nou, dan hoop ik dat het gewoon zo doorzet. Ja. Dus hopelijk is het best wel makkelijk. Ja, dat And we're back home again. And Rijntje and Dolly are inside yet. And I was cleaning the trailer. And then I walked here. Here I walked. And I found this. Toilet. Oh, the horses want to go outside. Sure, Rijntje. I think it helps. I found a 4-leaf clover, but I'm not for sure. Maybe if Rijntje is going to eat. Sure. No? No. Okay, I bring them out. Goed zo. Doe maar, Rijsie.
En Tayarijn. Rijntje en Dolly. En Sally en Elvis. Kom. Kom maar, Elvis. Rijntje. Okay, Rijntje was chasing away Sally, and Sally go backward and touches the wire, and she was scared, but there's no power on the wire yet, so she only was scared of the wire. Oh, Tayarijn. Hello? Please be nice. Oh yes, look at that. Today they remove the bridge that is broken, and they place a new one for bicycles and to walk, and that's what they are doing now, I think. So there's going to happen something finally.